Dit is de Homerus. En dit is Jupiter van de planeten Gustav Holst. Gespeeld door de BBC Opera. Vertel nu ze, vertel van wrok van Achilles. Daar kwam voor de Grieken grote ellende uit voort. Maar Hades heen voerde talloze helden. Honden en gieren gaten aan hun lijken. Het was Jupiter, Zeus die het wilde. Begin met de twist tussen Agamemnon, de koning en de zoon van Peleus, Achilles de machtige. Wie van de goden stichtte tussen hen die gehitsige twist? Apollo was het, de zoon van Leto en Zeus. Woedend was hij op Agamemnon, de koning, en teisterde het scheepsvolk met de zwarte dood. De koning beledigde Schiris, een priester van Apollo. Daar kwam hij, bij de schepen der Grieken, wilde zijn dochter vrijkopen, voerde een hoge losprijs mee en hield in haar zijn hand de gouden staf van Apollo. Deze kwam bij de schepen der Grieken, wilde zijn dochter vrijkopen, voerde een hoge losprijs mee en hield in zijn hand de gouden staf van Apollo, versierd met de haarband van die feilloos treffende boogschutter. Die staf hief hij omhoog en hij smeekte de Grieken en vooral de twee zonen van Atreus, Agamemnon en Menelaus, de aanvoerders van het leger. Atreus, zonen, en gij helden der Grieken, geven de goden van Olympus u om de stad van koning Priamus te verwoesten en behouden thuiskomst daarna. Geef mij echter mijn kind terug tegen de losprijs die ik u bied. Doet het uit eerbied voor Apollo, Zeus' zoon. Doet het uit ontzag voor zijn pijlen die nooit missen. En daarmee waren alle het eens. De priester moest men eerbiedigen. Die rijke losprijs viel niet te versmaden. Agamemnon alleen wilde daar niet van horen. Ruw scheepte hij hem af met hatelijke woorden. Oude, met uw grijze kop, wees gewaarschuwd. Dat ik u niet meer bij de schepen zie. En waag het niet terug te komen. Staf en krans van uw god zullen u niet beschermen. Uw dochter krijgt gij niet. Die zal eerder van ouderdom sterven in mijn slot te Argos. Ver van haar land. Staf en krans van uw god zullen u niet beschermen. Uw dochter krijgt gij niet. Die zal eerder van ouderdom sterven in mijn slot te Argos, ver van haar land. Daar zal zij weven voor mij op het weefgetouw en mijn bed delen. En gij weg van hier vlug als gij het leven wilt houden. Bevend gehoorzaamde de oude man. Zonder een woord trok hij zich af langs de strand van de ruisende zee. Toen was hij alleen. Niemand zag hem. En hij bad tot zijn heer. Tot Apollo smeekte hij. Tot de zoon van Leto. De faam van haar heerlijke haardos. Hoor mij, o God, met uw zilveren boog. Die Griese beschermt en het heilige Scylla behoedt. Tenedos, opperheer, verdelger der veldmuizen. Wijde ik u geen mooie tempel? Bracht ik u geen brandoffers van het beste der stieren en geiten? Verhoor mij dan deze wens. Geef de Grieken voor mijn tranen pijlen, weerom. 9 dagen lang regenen de pijlen van de god neer op het schepenkamp. En de 10e dag gaf Achilles de troepen bevel zich te verzamelen. Hera, de godin met de blanke armen, fluisterde hem dit in.
bezorgd als hij was om de Grieken. Toen alle bijeen waren, stond de vinnige Achilles op in hun midden. Zo van Atreus, het loopt ten einde. Dit wordt geen terugtocht, naar ik meen. Als wij tenminste het leven houden. Nu, bij de oorlog, komt ook nog de zwarte dood. Komt. Maar kunnen wij geen waar zeggen, priester, of zelfs maar een droom uitleggen, raadplegen? Ook dromen immers komen van Zeus. Laat hij ons zeggen waarom Apollo zo vertoornd op ons is. Braken wij een gelofte? Schoten wij een eerbetoon te kort? Dan zou een welgevallig offer van de schapen of geiten hem kunnen verzoenen, zodat we gered worden van de zwarte dood. Achilles ging zitten en Calchas, de zoon van Testor, stond op. In heel het kamp was er geen waarzegger als hij. Verleden, heden en toekomst lagen voor hem open. Als hij de vlucht van de vogels raadpleegde, zijn sinneschaven die hij dankt aan Apollo, hadden de vloot van de Grieken naar Troje geloodst. Als trouw kameraad van hen allen nam hij het woord. Gij vraagt mij, Achilles, die de goden beminnen, zo sprak hij. Wat voor reden is van de vlucht van Apollo, mijn heer? En ik zal het u zeggen. Doch eerst vraag ik u om mij met uw woord en daad te beschermen. Want maar al te goed weet ik dat ik mij iemand tot vijand ga maken. Wiens gezag over ons onbetwistbaar is. Wiens woord wet is. Bij alle Grieken.